We zijn nu in Remun in Marina Onderhuske. Neben mij staat Marjan. Welkom. Hallo. Marjan werkt hier al 20 jaar. En heeft nog nooit zo gaat metgemaakt wat hier 14 dagen geleden gebeurd is. Ja, 16 juli begon het zo erg te worden dat we hebben moeten vluchten. We hebben de woensdag en de donderdag met mannen mogen werken om alle campinggasten zeg maar, van het terrein af te krijgen dat ze moesten afbreken. En mensen in de huisjes wat gehuurd hebben we helaas allemaal naar huis moeten sturen. Dat zijn die chaletjes wat de chaletjes niet alleen, maar ook de mensen in de huisjes. Want in principe zitten ze daar dan nog wel droog, maar dan kunnen ze het terrein niet meer af. De weg waar we net gevaren, dat zit er allemaal onder water. Dat zit dan helemaal onder water. Tot de vuur aan de... Zelfs de kanaalweg stond nog onder water. Nee. Er stond een auto geparkeerd. Die stond tot zover onder het dak, stond door de modder op. Ja. En wat deed dat dan met die beurt? De beurt gewoon met omhoog. De steigers gewoon ook met omhoog. Maar wie het hier ziet, zitten de steigers aan peul. Ja? En het was nog iets van 20 centimeter. Als het nog iets gestegen waren, dan waren de steigers losgeschoten van de peul. En daarmee dan ook alle beurt. Dus dat was echt een drama. En wie het terugkomt, wie wordt dat dan? Nou, we kregen zondags berichtje, want de eigenaar van het park die woont dus hier. Die is ook helemaal ingesloten. Die woont hier op het park? Die woont op het park. Oh. Dus die is ook helemaal ingesloten in het water. En we kregen zondags, dat moet 18e denk ik zijn geweest, bericht dat in ieder geval de gebouwen weer droog aan het waren. Als we willen komen poetsen, dat we kosten komen poetsen. Oh. Ik ben toen ook gekomen, stevelen aan. En we zijn toen hier, zeg maar, door op het gras stond nog overal water. Op de straat stond overal nog water. Ja, met de stevelen aan, door het water naar binnen. En toen zijn we binnen maar begonnen met opruimen. Dus je kon wel weer met de auto? Nee, met de boot zijn we opgehaald. Ja, met de boot zijn we opgehaald aan de overkant bij de reddingsbrigade. Nee. Klein beurtje, want een grote boot kent nergens landen. En zo zijn we begonnen en zo zijn we iedere dag in de slag gegaan. Dat hoor ik ook van jullie die ook in de dikke straat zitten hebben, dat het ineens is het of de Chris Vla, de Chris Ed, de Chris Hulp. Dus ondanks alle airline dat het toch een gevoel is van, goh, ik ben niet alleen. Ja, dat is ook. En dat moet ik zeggen voor het hele team en ook de eigenaar zelf. We hebben allemaal een beetje toch wel de motivatie van we gaan ervoor en we maken er het van. En we moeten zo snel mogelijk weer door, dat we de mensen weer kunnen ontvangen. En dat het weer een prachtig park werd, wat het voor de tijd ook is geweest. Ja, ik denk dat we hiermee moeten afsluiten. We gaan ervoor. Ik hoop het met dat het allemaal goed komt en dat je bij gauw weer op volle capaciteit kunt draaien. Dat hoop ik ook. Graag gedaan. En veel succes. Dankjewel. Komt goed. Komt goed, zussen.